tv, dat kijk ik heel dit onderweg en hoe zin ik de chef zelf was het dag. Hoe de chef zelf? Dat is ook de cameraman die daarom. Dat is gewoon een film. Hoi. Maar dik woont door? Dat zijn de duurzaamste bewoners van Frans-Alsberg. Echt hoor? Ja, er is geen gas meer. Hè. Ah, oké. Nieuwbouw mag geen gas meer. Hè. En op welk nummer woont je? 7 Antonie, 7 Antonie. Oh, waar staat die vrouwke die net... Ja, en de Zwijgerman, zoals ze wel eens een keer kan zeggen. De Zwijgerman is... Ja, waar ook erbij. Oké. Dan gewoon voor zaterdag altijd boodschappen mee doen. Dan kent ze het liedje, hè? Zwijgerman met frieten, Zwijgerman Ja, met maar frieten. even nou. Ja. Zwijger- Maar zo'n Zwijgerman is toch niet? Nee. Dat is een leuke Zwijgerman. Ja, Oké. ja. Ja. Hé, maar we zogen dich net al en toen zei Sander van, de cameraman, die zit van... Ik zag hem lopen met een kruk. Nee, dat wordt de wandelstrak voor de Zwijgerman. Ah, kijk. Maar moet die er dan niet mee lopen? Waarom blijft Stig met de wandel? Simon die is uitstapt uit de auto. En dat is een hele ding weet je, voordat het goed is. Het is een lapslag en dan moet je even de stak vasthouden. En dan neemt hij de stak over. Wat een gentleman. Ja, ik zeg altijd zo, Lu wordt goed voor een mixje geweest, dat is ook goed vertrouwd. Kijk. Dat vind ik dan. Ja. En ik bedoel, dat ze zelf bleef die best wel goed. Zo is dat. En ik moet zeggen, in dorp zijn van best wel laag taak zo. Doe best echt van hier. Nee, dat vrouw niet. Ik kom van het Johnse dorp van de gemeente Noord. Drukke rooien. Het schunste, hoeveel lui wonen er in dat schunste dorp? 1000. 1000. Oh, dan is het niet grijze grubbe. Begint met een V. Is dat Voorsje? Ja. Ja. Ja, ik ben Noord-Limburg, hè? Nee, Voorsje is een, voor de niet-kenners, Vaasrade, is een, daar is dingen toch ook van, Guido Dieteren. Ja. Ja. De concertmeester. Ja, daar ben ik opgegroeid. Hè. Maar dat is jammer. Het dorp is doodgebloed. Hè. Dus geen school meer, niks meer. Dus dat is jammer. Dus, en vooral als je kijkt, dat is vooral als afhankelijk. Hè. Een stom voorbeeld, als je geld moet spenden, moet je naar Nul of naar Hoensbroek gewoon. Hè. Dat is niks. Nee. Ja. En sinds zo de school is eigenlijk dik gewoon, is het gewoon En hoe lang ben je er weg? 84 jaar. Want toen kwam Stien Vrouwke tegen. Ja, ik weet nog dat ik zei, in de Bokkenholzwaar, ik weet nog dat dat zit. Waar werkte die? Nee, ik kwam ze tegen de Bokker hier, die in Hulsberg. En wat was dat? Een disco. Ah, een disco. Disco. Goed, doe eens eerst wat over schoenen die verdwijnen, hè? Maar de disco's verdwijnen ook. Hè? Alles verdient, hè? Vroeger gingen we naar de disco. Ja. Dat kan me nog allemaal goed herinneren. Ja. Wie maakte vroeger echt kilometers om naar een disco te gaan? Je kunt je voorstellen van voor, als je nu met de fiets hier naar Hulsberg, met fietsje, en dan hier naar de Bokker hier. En dan, zoals, met de groep trof je toch uit. En dan zocht ze de rammers. En dan ging ze een beetje proberen. Hè. Ja. Ging ze het een beetje proberen. Oké, wat worden die versiertrucs dan in de tijd? Ja, dat wordt nu echt niet zo goed in. Nee? Nee. Ga ik in een engelbeam met verroute of zo? Ook niet? Nee. Gewoon niet. Gewoon een stille jongen aan de bar zo hoort. Maar mijn schoonzus, die is ook van hier, van Hulsberg. En dus mijn broer, die dus eigenlijk was een beetje gekoppeld. En die broer wordt hij overdag door? Dat wordt ook en die schoonzus? Ja, we gingen altijd naar de dingen, naar de boek. En een hele meisje van Hulsberg heen. En ik ging nog heen, ik zat dan aan de bar. En maar mijn schoonzus, Koos, Nicole, dus mijn vrouw is Nicole, dat waren dan weer vriendinnen. Kom eens zitten, daar zitten we aan de bar. Dat is ook alleen. En zo doen, dat is dat een keer geworden. Dus er komt op een gegeven moment in de bok, hè, de disco, komt er een mesje nevendig zitten aan de bar. Want die was er min of meer naartoe gedood, zo van gang even naar de jong deze lijn en wat van dit. En dan? Wie gaat dat dan? Ja, wie gaat? Ik word niet zo charmant, moet ik zeggen. Niet? Nee, op een gegeven moment wordt ik moet even naar het toilet moet ik. En op een gegeven moment wordt de vogel gevlogen. Hè. Nee!
Dus hoorde ik op mijn fietsje, zo ik terug naar, terug naar Vorsje. Dat was op dat moment even te veel voor dich. Ja, en je dacht, Vorsje kwam en de dag daarna zit met de broer dan. Toch van een stomme was. Maar met de met, hebben we toch. Is het toch goed komen. Ja, maar gelukkig dat er bekenden en zo dat natuurlijk ook meegekregen hebben. En die hebben dich dus weer teruggedood richting. Ja. En nu al 36 jaar getrouwd, dus. Dan ben ik wel benieuwd naar. De vogel was gevlogen. Dan ben ik wel benieuwd naar die eerste woord bij de eerstvolgende keer dat ze Nicole getroffen is. Heeft ze toen gezegd van, ik raakte in paniek, ik ben toen gevlucht, neem het me niet kwalijk. Want voor hetzelfde geld heeft Nicole toen gedacht van, had ik iets verkeerd aan? Of vond hij mij niet knap? Of... Het is een hele tijd geleden, maar ik weet nog precies wat het zat. Hoe was het toen? Waar was toen? Want ik kwam even naar te laat en je was net ziek, de vogel was. Vogel. Dus, en wat wordt die antwoord toen? Waar was toen? Ik zeg ja, ik heb het fiets gepakt en heen. Ja, waarom dat? En ja, dan begint ze natuurlijk een verklaring te geven. Maar ja, het was voor mij natuurlijk, ja, dat is een eerste liefde, laat ik het zo zeggen. En ja, ik word er niet zo goed in vroeger, maar ik zeg, ik word vrij teruggetrokken. Ja, maar dan is het maakt niet uit wie het gebeurt. Linksom of rechtsom. Kijk maar, ik heb dus nog 2 broeders en dus de broer wat onder me komt, dat is in feite. Omdat de vrouw van de broer Anja, die komt dus ook uit het dorp. En Anja en Nicole koesten elkaar. En je kijkt, ze zit ook in de terrein. En zo doen dat, ja. Dan gaat het balletje rollen dan. Ja. Goh. En waarom uiteindelijk besloten om in Hulsberg te wonen en niet in Vorsje? Ja, dat wordt, Vorsje wordt toen eigenlijk al aflopend. De faciliteiten worden niks meer. Zo lang geleden al? Ja, kijk, en ja, de ouders zijn ook pas weg. Papa is veel zo gestorven, maar die is dan, die woont nu niet. Liefst vloers. Maar ik moet zeggen, ja, als je jonger bent, maar dan maakt het niet zoveel uit. Maar als je het ouder bent, dan moet je voor alles in een auto hebben, weet ik. Dus weet je, dit is een echte gemeenschap. Je hebt misschien wel gezien dat ze met die demonstratie wat ze gedaan hebben. Met het pomphuisje gaan ze toch veranderen. Ja, oh ja, daar heb ik iets van gehoord. Als verslaafd, dan zou het allemaal inkomen. Heb ik gehoord. En dan pakt de dorp zich samen? Dan komt ze de barricade op. En ik heb vroeger nog bij de schutterie gezeten in Vorsje. En dat was een geweldige tijd, dat moet ik wel zeggen. Maar ja, zo die ziek op een gegeven moment, ja, de vrouw komt verdienen en die zetten nog op een gegeven moment, ja, een paar mammonie en dan, ja. Dan gaat ze de grens over. Hè. Ja. Nee, maar fijn dat ze zo content is, hier in de deur, maar ook, ik vind het een heel bijzonder verhaal. Dat ze uiteindelijk, ik zie wel wat vergelijkingen in de manier waarop Stig die Nicoletje tegen is gekomen en ik mijn vrouwke heb ontmoet. Ja, daar zit ik kon niet alles verrooien, maar als het zo moet zien, dan gebeurt het ook. Dat is mijn overtuiging. Ja, nee. En het is allemaal goed gekomen. Ja, en gewoon voor elkaar ook niks meer wies te maken dan 36 jaar. Of je bent 36 jaar getrouwd? Getrouwd. We kennen elkaar een jaar of 41. Dus dat is een hele tijd, hè? Ja. Kinger? Ja, ene. Ja. 82 is hij, dus... woont ook in Hulsberg? Ja, daar woont die bos. Die woont bij jou ook? Ja. Oké. Ja, dus tegenwoordig, zoals hij is alleen, hè, dus geen verkering. Ja, en om een hoest te krijgen niet, dat is veel te duur allemaal, dat gaat niet. Dus dat een gemiddeld hoes, ja, 3,5 ton en dan heb je een opknappertje. Bizar, hè? Ja, dus dat is eigenlijk allemaal... Maar dat gaat wel goed? Ja, hij werkt hier bij Albertijn en dorpwerker, dus hij is net zo beroemd als Stig ongeveer. Wat is ze? Net zo beroemd als Stig ongeveer. Hij werkt hier bij Albertijn. In Hulsberg wereldberoemd? Ja, oké. Hij werkt hier bij Albertijn werken, dus ze kennen hem allemaal. Dus, hey, en heb ze nog goede tips voor hem? Om een leuke partner te vinden. Want als Eemestedt moet weten, dan besticht dat wel. Hè? Ja, maar niet op de fiets nee, maar zij altijd tegen tussenuit gaan. Hè? Pap, zoals je dat gedaan hebt, zal ik niet doen. Want ik zal nooit werken als... Dus zet er allemaal Oké. Dus dat had er dan waarschijnlijk van mam gehoord. Ja.
Ja, ach ja, kijk, achteraf lag ze natuurlijk met. Ja, dat is, maar wat er ook zeg, ja, op een gegeven moment, die weken komen toch weer bij elkaar. Ja. Ik ben niet dat ze zegt, ja, spiritueel of maar op een gegeven moment komt het toch allemaal goed. Nou, ik heb dat al heel druk gezegd voor deze camera. Dat sinds we dit programma maken, geloven we niet meer aan toeval. Ja. Er komen gewoon dingen op ons paard, er komen lui op ons paard. En ja, dat heeft zo moeten zien. Ja. En het heeft ook zo moeten zien dat we dit al even zo gezwaaien en dat we een blakje rondreden en dat ze er gewoon nog stond toen Ja. we het blakje rond horen. Ik wil eigenlijk, als ik heel eerlijk ben, op de school aan het letten. Daar hebben we altijd in de school gehad, dat kind dat. Ja? Ja, en ik zoek het niet Oh, meteen, dat is wel heel goed op de huur. ja, omdat er nu een Volkswagen heb en daarvoor heb ik er een Mini gehad. Klopt hè? En ik zal dich zeggen, hij is pas net opnieuw bestickerd. Oké. Dus anders was het gewoon in een witte wagen geweest. Want we hebben een paar weken zonder stickertjes gereden. Oké. Dus Ja. ja, met die oog is niks mis. Nee, maar ja, nee, het ruiken, het zien en het horen. Ja, af en toe te horen, het ligt eraan wat ze zeggen. Dat... En wat de Schweijermam zegt. Ja, ja. Heel Geen kennis gemaakt. Ja, absoluut. Insgelijks.